Verwarde man in Zierikzee valt van dak. Buurtgenoten hielden al langer hun hart vast. En verder in deze Zeeland nu. Bijlessen zijn big business geworden. En moeders blikken terug op hun fruitbomen. Goedenavond. De man die vorige week de hulpdiensten vrijwel de hele dag bezig hield nadat hij op het dak was geklommen van een woning in Zierikzee, is vannacht alsnog van het dak van de woning gevallen. Hij is nu ernstig gewond naar het ziekenhuis in Rotterdam gebracht. De gebeurtenissen roepen vragen op, want had dit niet voorkomen kunnen worden? Nou, in dit soort gevallen kan een burgemeester een crisisopvang afgeven. Dat gebeurt altijd door de burgemeester in de gemeente waar de persoon in kwestie dan verblijft. En het is altijd op advies van een geneesheer en dan in de meeste gevallen is dat altijd de psychiater. En waarom is dat dan bijvoorbeeld in dit geval niet gebeurd? Ja, dat zijn medische persoonlijke gegevens waar ik geen reactie op kan geven. Vorige week dinsdag was het ook goed mis. De hele straat hier stond toen vol met hulpdiensten om proberen de man van het dak te halen. Er kwam een onderhandelaar van de politie aan te pas en uiteindelijk een arrestatieteam. Nou, ik vind het heel triest voor de ouders. Dat vind ik heel erg. En ook heel erg dat hij niet blijvende zorg krijgt. Hij kan niet alleen thuis en ook denk ik niet bij zijn ouders wonen. Dus ik denk dat daar gewoon voor gezorgd moet worden dat hij blijvende woning krijgt waar hij onder behandeling blijft. Het is natuurlijk vreselijk zo'n voorval. Dat is echt heel triest voor alle betrokkenen, voor de persoon in kwestie, maar ook iedereen die erbij betrokken is. Het is echt heel erg. Misschien is er vanuit de buurt wel behoefte aan een bijeenkomst bijvoorbeeld, om het hier eens over te hebben. Is die mogelijkheid er ook? Ja, die mogelijkheid is er. Het contact loopt nu via de politie. En als de wens daar is, dan geven we daar zeker gevolg aan. Wie beweert dat leerlingen tegenwoordig lui zijn en dat docenten alleen vanwege de lange vakanties voor de klas staan, die moet deze meivakantie eens gaan kijken op het Lodewijk College in Terneuzen. De school organiseert zelf examentrainingen om de leerlingen zo goed mogelijk voor te bereiden op de komende eindexamens. Tegenwoordig krijgt 1 op de 3 scholieren bijles of examentraining via een particuliere instelling of via school. En wat ik wil is dat jullie nu dus even de laatste stappen afmaken. Dus dat is stap 4 en stap 5. Examentraining op het Lodewijk College. In de meivakantie komen zo'n 200 leerlingen uit heel Zeeuws-Vlaanderen hier samen om zich voor te bereiden op de examens. Het is door school georganiseerd en ik vind het wel handig om dan wel extra te kunnen meekrijgen door een docent, door wel extra uitleg, zeg maar. Het is wel in de vakantie, maar alsnog vind ik het wel handig dan om 3,5 uur naar school te komen om extra uitleg hiervoor te hebben. We zijn bijna klaar met de middelbare school dan, dus ja, daar heb ik het wel voor over om te doen. Ook docenten offeren er een deel van hun vrije dagen voor op. Nou, daar staat u dan in uw vakantie voor de klas. Zeker, met heel veel plezier. Ja, echt? Ja, het is altijd heel leuk om te doen. De leerlingen zijn gemotiveerd, ze werken hard, ze doen echt heel erg hun best. Het is echt superleuk om het te geven. De extra aandacht en lessen geven leerlingen meer vertrouwen. En dat kunnen sommigen best gebruiken. Ja, wiskunde vind ik toch wel een van de lastigste. En wat vind je er zo lastig aan? Ja, gewoon hoe je moet weten wat je precies moet berekenen en zo. Want er zijn zoveel formules. Dus dat vind ik heel lastig om allemaal te kunnen onthouden. Nou, heb je hier dus extra trainingen? Helpt dat je? Ja, want ik moet echt wel inderdaad veel meer oefenen met wiskunde. Dus hier kan je dan ook nog vragen stellen. Dus dat is echt wel heel erg handig. Weet u het nog? Ik weet het nog goed. Eind jaren 90, eindexamen HAVO. Spannende tijd. Wat ik kreeg van mijn ouders, een dikke knuffel, een kopje thee en een extra koekje. Maar daar bleef het dan ook wel bij. Nou, dat is nu wel anders. Schaduwonderwijs heeft een enorme vlucht genomen. Miljoenen gaan erin om. Alles op alles wordt gezet om de beste prestaties boven te halen. Bij de plek van de G heb je dit getal genomen. Hoe kon je er ook alweer voor zorgen dat je niet ging werken met een afgerond getal? Hier op het Lodewijk College zijn de extra trainingen praktisch gratis. Elders in Zeeland en Nederland is dat al lang niet meer zo. In 1995 gaven ouders 26 miljoen euro uit aan bijlessen en trainingen. In 2020 was dit al 328 miljoen euro. Sommige docenten hebben daar zo hun bedenkingen bij. Ik vind het eigenlijk jammer dat het moet. Het zou fijn zijn als dit in de reguliere lessen zou kunnen zijn en dat dat niet in de vakanties hoeft en niet als extra training
Maar ja, in de lessen zit je gewoon toch met grotere klassen, met een vol rooster, leerlingen die heel veel uren achter elkaar hebben. En nu sommige leerlingen hebben 1 of 2 examentrainingen per dag. Nou, dat is 3 uurtjes per dag. Dan zijn ze er gemotiveerder voor dan als ze een hele dag in de sleur zitten. En ze gaan er toch ook vaak meer voor. Dus het is heel jammer dat het moet. En ik hoop ook wel dat het meer naar de reguliere lessen weer terug zal gaan. En bijles minder. Maar ja, de extra aanvulling is wel fijn dat het nu kan. Nog even blokken nu het nog kan. De schriftelijke eindexamens beginnen op 11 mei. Het kabinet komt nog deze maand met een plan om het tandartsentekort aan te pakken. Dat antwoordt minister Dijkgraaf op vragen van VVD-Kamerlid Jacqueline van den Heel uit Goes. Zeeland heeft samen met Flevoland de minste tandartsen per 10.000 inwoners. En dat tekort neemt de komende jaren toe in Zeeland, omdat hier veel tandartsen met pensioen zullen gaan. Om het tekort op te lossen is al geopperd de tandartsopleiding in te korten of er een hier in de regio te vestigen. De provincie Zeeland roept mensen op om waarnemingen van de Aziatische hoornaar te melden. Dat is een grote wesp die schadelijk is voor bijen, hommels en andere wespen. De oproep is de Aziatische hoornaar niet zelf dood te maken, want levende exemplaren zijn nodig om het nest te kunnen vinden. Deskundigen controleren de meldingen en eventueel zet de provincie daarna een plaagdierbestrijder in. En wie zo'n Aziatische hoornaar ziet, die kan een foto maken en die uploaden op waarnemingen.nl. 13 jaar geleden kregen zo'n 15 jonge moeders uit de wijk Klarenbeek in Middelburg bij de geboorte van hun kind een fruitboompje cadeau als onderdeel van een kunstproject. Nou, om het project weer nieuw leven in te blazen gaat initiatiefnemer Museum de Vleeshal in Middelburg op bezoek bij de gezinnen die zich destijds hebben aangemeld. Deze stoofperenboom werd in de tuin van de familie De Heer geplant toen Kees 13 jaar geleden werd geboren. Zijn moeder meldde zich aan voor het kunstproject Moeders van Klarenbeek. Ik vond het een mooi idee. Ik was natuurlijk heel blij dat Kees eraan kwam. En ik vond het leuk, we waren nog niet zo lang verhuisd, dat hier dan tegelijk met Kees een boom zou groeien. Het project is in het leven geroepen om meer kunst in de buitenwijken van Middelburg te krijgen. Al denk je bij kunst misschien niet meteen aan het planten van bomen. De kunstenaar had heel erg de associatie van zichzelf, van vroeger met haar moeder in de tuin en het gevoel wat dat bij haar opriep eigenlijk. En Zeeland staat ook wel bekend om de fruitbomen. En Klarenbeek is al best wel een groene wijk, om dat nog extra ook te benadrukken, is daarvoor gekozen. Kees, zijn moeder, hecht veel waarde aan het boompje. Hij zelf alleen iets minder. Ja, ik vind het wel grappig hoor. Hij ziet er wel leuk uit. Maar jij houdt niet zo heel erg van stoofperen. Nee. Ja, dat kon ik ook niet weten van tevoren. Vanaf Moederdag kunnen nieuwe moeders in de wijk Klarenbeek zich weer aanmelden voor een gratis fruitboompje. De gemeente Terneuzen wil meer interactie met inwoners in de gemeente. En daarom heeft de gemeente een participatieplatform geïntroduceerd. Dat je ook via de buurtapp Hoppler kunt vinden. Met de app kunnen inwoners communiceren met buurtgenoten en ook meedenken over het beleid van de gemeente. Op het platform krijg je gelijk een heel overzicht van oké, welke projecten zijn er? Waar kan ik over meedenken? En hoeveel dagen staat deze enquête nog open? Dan krijg je ook in de Hoppler-app de enquêtes te zien die wij uitzetten als gemeente Terneuzen. Nou, dan krijg je echt, hier staan dan verschillende onder elkaar. Dan kan je hierop klikken. Nou, en dan krijg je echt de enquête helemaal te zien. En dan krijg je echt het overzichtje van de vragen. En dan kan je de vragen gewoon voor jezelf beantwoorden. En je klikt op verzenden. Dan krijgen wij de antwoorden binnen, compleet geanonimiseerd. Zo hoopt de gemeente om meer betrokkenheid bij en van inwoners te krijgen. Er worden bijvoorbeeld vragen gesteld over het parkeerbeleid in de gemeente of over elektrisch rijden. Dus we zijn nu begonnen met enquêtes in de hele gemeente. Maar we kijken ook straks, hebben we ook misschien polls, wat je maar alleen maar ja of nee kan antwoorden. Of juist schaalvragen. Dus zo proberen we ook te gaan spelen van wat zijn er echt per onderwerp rendabele en meest geschikte opties om aan onze inwoners te vragen. De app is inmiddels een aantal weken in gebruik. De Hoppler-app, heeft u daar wel eens van gehoord? Nee. Heeft u de app al? Nee, die heb ik niet. Ja, daar heb ik al van gehoord. En daar maak ik ook gebruik van. Nu u ervan weet, zou u er aan meedoen? Denk het wel. Ja. Ik ga dadelijk gelijk even kijken. De gemeente wil met de app graag de stem van het stille midden horen. Het zijn eigenlijk wel mensen die heel graag willen meedenken over alles in hun woonomgeving. Maar die heel moeilijk te bereiken zijn voor de gemeente.
Die ook niet in de gelegenheid zijn om naar informatiebijeenkomsten te komen, die vaak 's avonds georganiseerd worden. En met het platform hopen we juist veel meer inwoners te kunnen bereiken om hun mening te horen over bepaalde ideeën die wij hebben met de gemeente Terneuzen. Dat we ook echt veel meer input uit de wijk, uit het dorp kunnen krijgen, dat we echt een project is van ons samen. Sommige inwoners van de gemeente Terneuzen hebben al wat suggesties. Een beetje meer kijken naar oudere mensen. Ja, want alles gaat hier weg. Dat is niet handig. Nee. Onderhoud. Vooral in Zasverent. Want dat loopt nogal een beetje achter, vind ik. Ja, wat loopt er allemaal achter dan? Ja, onkruid, stoepen niet schoon, ongelijk. Voor de inwoners die ook inspraak willen hebben, maar niet zo digitaal vaardig zijn, blijven de inspraakavonden bestaan. Ja, na de bewolking van gisteren was het vandaag over het algemeen een zonnige dag in Zeeland. Maar met een temperatuur van gemiddeld 14 graden is het toch nog fris. Maar dat gaat veranderen, want er wordt gezegd dat we donderdag misschien wel de 20 graden gaan aantikken. Straks meer daarover in ons uitgebreide weerbericht. En lees op onze site en op onze app het verhaal over de lege schappen bij ook de Albert Heijns in Zeeland. Oorzaak is een staking in de distributiecentra van Albert Heijn. En die lege schappen die lijken nog wel even aan te houden, want de bonden die wezen vandaag een loonsverhoging van 10% af. Omdat ze onder meer ook de zondagstoeslag overeind willen houden. Dat dus op onze site en op onze app. Tot zover deze Zeeland Nu. En ik wens u nog een hele fijne dinsdagavond.